Zo rustig als het van de morgen is op de spoedeerst in de helft van het MCL, zo hectisch kan het wezen in het is nacht. Want jonken de gewone patiënten, met Bigelix en Hetterval, komen daar op in januari 2 andere categorieën bij. Daarnaast zien we een aantal vuurwerkslachtoffers is de verwachting. En wat we ook verwachten is dat er toch ook wel wat alcoholgerelateerde problematiek zich zal presenteren hier op de spoedopvang. Hoe wij ons daarin voorbereiden is dat we in ieder geval in de nacht van oud en nieuw hier op de spoedopvang een extra verpleegkundige in de dienst hebben. Dat er 4 verpleegkundigen zijn in plaats van 3. En voor de rest worden de diensten eigenlijk gedraaid zoals elk weekend met een plastisch chirurg en een oogarts in ieder geval direct oproepbaar. En als die specialisten erbij halen worden, is het serieus. Het gaat dan meestal om de slachtoffers van zwier illegaal vuurwerk, die er dan ook vaak blijvend wat aan oor houden. Dat zijn complexe wonden waarbij je te maken hebt met ten eerste de explosie, waardoor er veel meer weefselschade is dan dat je aan de buitenkant eigenlijk kan zien. Er is vaak thermisch letsel, dus er zijn brandwonden, hoge temperaturen, dat maakt het complexer. En er is vaak veel verontreiniging door kruidresten en materialen van het explosief wat heel diep kan zitten in de mond. Hier zijn de vingers eraf en in veel gevallen is het zo dat het niet meer mogelijk is om die vingers terug aan te zetten. En dan moet je andere technieken gaan bedenken om weer een goede handfunctie te ontwikkelen. Hoe druk het je krijgt wordt met wat nee, dat blijft altijd weer afwacht zien.